Dit is Simmer in Friesland. Wij zijn Delstrutsen tussen Ljouwert en Dokkum in Bedaat. Want we binnen deze week in Dwarpkes maar een eigen museum. Maar Bedaat het volle meer dan dat. Zie maar. Nelly, dit is echt wel het shot van Bedaat. Ja, als ik hier zou staan, dan denk ik, ja, dit is echt Bedaat. Het wetter de Ier, de Moenenwaai en daarachter dan de Moenen van Bedaat. De heegste Moenen van Friesland heb ik nog. Oké. Ja, en die is nog altijd in werking. Dus ja, wat dat betreft, er is hier van alles te doen. En het is te smoordruk bezien. mooi toeristen, hè? Het is bommetje vol in de haven, op een camping. Is dat van de laatste tijd? Want wie Bedaat meer een plak van, weet je, ja, tussen Ljouwert en Dokkum, maar dat mensen er nou langer blijven? Nou, ik denk op het stuit wel. Dat mensen nou zie je van, we willen eigenlijk net oer de grens. We blijven wat in eigen loon. Laten ons nou eens gewoon rustig kamperen gaan, bootje varen gaan en dan dat mooi uitspreiden over de weken. En ons wie het wel zo van, nou even een weekendje zus en een weekendje sa. Maar terug de hele situatie is het eigenlijk nog wel zo ontstaan dat mensen niet meer de tijd nemen. Vast een dwarp als Bedaat. Ja, het beeld van Maarten van der Weijden, de zwemmer. We hebben dat moment al je nog op ons netvlies staan, dat hij hier de eerste keer ophoudt. Kom je nou een soort meesken op aan, Nelly? Ja, en dat is eigenlijk ook heel mooi om te zien. En heel dit steen je fietsen. Je wil even aan de kant zetten. Ze willen even zien, oh dat, wie Maarten. En Maarten had het toen net hellen. En vervolgens had er het nog een keer in. Wat een strijd. En kijk, het is dat de mensen als het ware daar eventjes bij zien willen van, goh. Die strijd... er misschien kracht uit of treest. Ja, of... en dan een soort van voorbeeld van, goh, we zijn ook net alleenig. We doen het machine al. En als je machine al strijden, dan hoop je dat het goed komt uiteindelijk. Je wordt nog wel bouwd dus, Nelly. Ja, er is een enorme vraag naar Wenten. En Bedaat is eigenlijk een dorp wat nog heel tijd groeit. Ja, wij krimpen net, maar we groeien heel tijd. En ja, dan word je de meest met bieren. En gelukkig gaan we nog weer bouwgroen. Men wil je graag blijven. De ouderen en de jongeren. En de jongeren, ja, dat is toch wel heel belangrijk voor een groeiend dorp. Ik denk dat er oordwarpen jaloers op je binnen nou. Ik denk het wel. Het is ook wel vreemd, maar de squallen begelijks ook. We hoeven net te krimpen, dus we groeien nog steeds. Dus dat is een hartstikke mooi. Ik leuk om eens te jaren. Ja, en ik denk ook dat het komt omdat we daar een heel soort te bieden. Nelly, hier ben ik eigenlijk wel wat jaloers op dat je in je zo'n groot multifunctioneel centrum heen bedaat. Ja, dat kan ik me wel wat vaststellen. Wij zijn er heel groots op. Het heet het Spectrum. En je er heel mooi die feesten horen. Er is er dansje, er is naar het theater. Zwembad. En er is zelfs een zwembad achter. Je kan je films zien. Nou, er is geen netenkeer, er zit een sportzaal in. Nou, het is heerlijk. En er wordt een heel soort gebruik van maken. Woest me nog heel graag vaststellen hoe niet en ik, hè? Ja, zeker. Want hier zit een schilder. En het is eigenlijk de opvolger van Ruud Wiersma. Hier zit Pieter de Groot. Goeie Pieter. Drokkend werkje wel. Ja. Nou, Pieter heeft nog net een eigen museum. Maar weet komt dat nog? En dan hebben wij hem al fastlijn. Maar Ruud Wiersma wel. En dat zien we nou even. Hij beschilderde alles. Vazen, stoelen, klompen en de morgen dus. Eigenlijk denk ik dat het zuur dwangmatig was.
Maar ik ga me wel vertellen dat het nachts in het waan weer van Bergen kwam en de boom erop weg. Ik denk zeker dat Ruud er al wat bij leert hier, dat hij echt wel wat oorschilderen kennen. Maar nee, dat wil niet. Het wie een dwaze man. Ja. Ik zei dat hij bijna boeken illustreren mocht hier dan. Hier hij slagen geweest. Je kent wat vinden en je kent net mooi vinden, maar je kan nooit oorzeggen, het is wel apart. Ja, ik heb een afspraak bij de dokter. Ja, niet Jenstigs, ja. Het is het huis van de dokter hier in Bedaat. Goeie, Simonides. Welkom. Ja, kom verder. Het is nog helemaal zat het wie, hè? Ja, ja. Maar we even vooral duidelijkheid, Jo bent net de huisarts. Hè? Nee, dat is hij. Dus hij weer de derde huisarts in dit huis. Dus dit is wel echt de dokterswente van Bedaat. Van, oorspronkelijk al, ja. Nou net meer, hè, maar dat had het 3 generaties eigenlijk geweest. Ja, ja. Ik wil wel verder, Jim. Maar Prima. is dat brutaal, hè? Ja, ja, zeker. Ja? Dan kom je in de kamer, werd ik binnen ben. Zo. Nou, dit is nog helemaal origineel, of Ja. net? Ja. Oh, dat behang. Ja. Ja, ik denk dat dit behang zo van om en bij 1916, 1915, 1916 is. En die oude lambrisering eigenlijk echt nog. Hè, dat is... En Jo bent in deze kamer binnen. Ik ben hier binnen. 21 januari 1950. Ja, ja. En Jo bent op een bepaalde tijd bij Romkaan, bij je Hartenman. Ja, ik ga dus hier binnen. Ik kan wel zeggen van mijn bette op mijn 18e. En doe daarna van mijn 18e op mijn 24e in Grijs. En doe ik daarna werk krijgen als skiernisleraar in Dokkum. Toen ben ik hier weggekomen te waaien. Toen ben ik aan deze kant van het huis. En mijn heiden die aan de andere kant. Zij is dat gingen. Ja. Maar eerder nog wat te zien van dat het echt nog broekt waren als doktershoes. Ja, dat is nog wel te zien. Dit ziet er heel filmisch uit. Dat is het. Het is nog origineel. Een prototype is van vlak na 1900. Hier staan nog dingen bij die alweer van de voorgangers van uw huid binnen. En dan maakt ze het zelf, hè? Dat maakt een hele proto zelf, ja. Dus ik poeders en dat soort dingen waren nog een proto zelf. Ik maak en zeker in die oorlogstijd, wie dat ik wel de enigste manier nog. Dus dat kon zeker ik aan het eind van de oorlog. Ja. En dit is de oude instrumentenkast nog. Bijvoorbeeld, dat kun je nooit meer voorstellen, maar dat in dat zwarte voedraal, daar zit dus nog tangen voor Kiezenloek en Toskeloek. Maar dat waren vroeger echt wel bij de huisarts. Ja, Voor het ik krijg er al oudere- super ja. moeilijk van, ik daarom denk. En er zijn oudere mensen vroeg die net naar Toskedokter, maar Nee. op die moment dat waren hier wel lutsen. Ja. En dat gebeurde echt nog wel zonder verdoving. Dus, ja. En dit wie de tas, die is hij altijd mij hier, en hij naar een bed moest, naar een bevalling. Dit wie de tas daarvan. Hoe Ja. de inhoud ik net van te zien ook. Boetkant mooi. Ja. Ja. Maar ik ben wel blij dat deze apotheek nog zo bleun is. Het doet mijn heid overleden. Die had het trouwens ik hier op baat staan. Echt nog. Dat is in 28 juli. Ja. Ja. Dat, Maar wat moet je nou maar gebeuren uiteindelijk? ja, nou ja, ik weet wel, er is een museum, dus ik in Holland, toch in Schiedam, dacht ik, dus waar, nou ja, oude apotheekinventarissen en zo, het kan wel dat ik daar nog eens contact mee Ja. opneem. Maar En het is zo mooi dat het hier nog op de ja, dat originele is plak wel, zit. Hè? Maar ja, Ja, maar het zal een keer voortmatten, Ja. dat kan net horen, ja. tegen dank voor de gastvrije ontvangst. Graag gedaan. En een goede simmer. Je hebt een goede reis waarom Komt goed. en alles gaan. Ik bedaad is Simmer in Friesland. Morgen ben we in Wommels.